Een soort band en een soort robots die haar een eigen paadziekje op de robotica-merk in Ljouwertjoert. De bibliotheek Midden-Friesland en de NHL lieten je zien dat robots het stadium van Bjattersgwot voorbij binnen. Al kist er vanzelfs nog heel tijd maar Bjatje. Robots is iets wat de mensen fascineert al heel lang. En vroeger weer het Bjattersgwot en nu wordt het steeds serieuzer. En dat blijft mensen fascinerend, dus ook de jeugd. En het wordt ook steeds intuïtiever. Die robots kennen steeds meer, dus het wordt alleen maar mooie Bjattersgwot zo steeds kennen. Maar voor Bjattersgwot het mensen worden eens wat benauwd voor binnen, maar dat is net nodig. Reden tot alertheid, zoek ze. Maar technologie, ik zit dan zelf wat meer in de zorg en het welzijnswerk. Dan moet technologie, zoals robots, vooral iets bijdragen om de zorg en om het welzijn van mensen. Dus dan moet er wel alert op zijn. Maar ik denk, dat het op een goede manier, dan brengt het vooral mogelijkheden. Kiste Biekeliek yield mij Virginia. Er is al heel wat, ook in Friesland. Dus net alleen nog maar de grote bedrijven die zeg maar, bezig zijn, maar ook de lietsere bedrijven. Ook in het noorden van Nederland ben daar mee bezig. Maar waar ik nog heel veel te doen. Dus er is nog heel veel te onderzoeken en te ontwerpen en ook echt aan te sluiten op de merk, op wat bedrijven nodig hebben, wat mensen nodig hebben. Dus dat zal ik wel zeker het verhaal lezen.